het LGG, het liedjesgala gelet. Dit was het liedjesgala gelet. En we hebben net de winnaars van de slagercategorie gehad. Maar Gerard Koter zit gelezen, er zijn 2 categorieën. Dat is ook een categorie, boetegewoon. En boetegewoon, dat is ook het Emerstijgeprijs gewonnen. En dat is de vastelavondsbende. En ja, ik mag het enthousiast zijn. Jongens, de vastelavondsbende, eerst naar buiten, kom op. De jeugd heeft de toekomst. Jeugd heeft de toekomst. En ik weet niet of alles veilig zijn. Steeds alles veilig. Eén moment, veel zal even uitleggen wat ze allemaal doen en wat ze gedaan hebben. Doe het maar even, hè. Ik heb al gezegd, u zo staat uitleggen. Microfoon aan de mondje, hè. De pak zich daar microfoon. Oké. We hebben al optredens gehad, vandaag ook. Maar we hebben in totaal 3 liedjes. Het eerste liedje is Kom kleur met ons te vastelavond. Daar gaan we een cover van Kwerpiet zingen. Ja met vastelavond. En daarna ons winnend liedje Vastelavond wat eigenlijk leuk. Oké, show gepresenteerd hoor. Paul zo in bed wil doen. Oké, music. Dat is het hoor, dat is het nieuws. Shake